ontspannen met je auto of fiets? De Touring-wegenwachters zijn er voor jou 24 uur op 24. De Volkswagen Tiguan. Nu vanaf €219 per maand in EasyLease voor particulieren. Met een voorafbetaling van €5.185. Info op volkswagen.be. Welkom bij Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg met Tom Verstappen. Scholengroep Sint-Quintinus komt met een nieuw plan dat het landschap van Hasseltse centrumscholen hertekent. Het Verrijse College aan de Guffenslaan en Kind Sint-Jezu worden ingericht als middenscholen, terwijl alle leerlingen van de derde graad worden gecentraliseerd op één campus, de Hast. De tijd dringt daarbij. Een bouw- en renovatiesubsidie van zo'n €40 miljoen hangt af van het voorleggen van een helder en gedragen plan. Carolien van der Rijt en Dirk Jacobs, jullie zijn beide journalisten bij het Belang van Limburg en jullie volgen dit verhaal al een tijdje op. Daar is nu al wat nieuws rond. Vertel eens even, Carolien. Inderdaad. Het nieuws is eigenlijk dat het voltallige directiecomité een nieuw plan heeft uitgetekend na ruim overleg, want dat was tot nog toe altijd een beetje het struikelblok. De scholengroep Sint-Quintinus bestaat eigenlijk uit 2 Zonhovense scholen, VMS en Sint-Jan Bergmans. En in Hasselt zijn er dan IMAS in Stevoort. We hebben het Verrijse College met 2 vestigingen, Kind Sint-Jezu en Hast in de buurt van het Hasselse station. En het gaat dus om die Hasselse centrumscholen waarvoor het nieuwe plan is opgemaakt. Carolien, voordat we nu dieper ingaan op die nieuwe plannen, misschien ook even spreken over het huidige systeem van het secundair onderwijs. Daar is de laatste jaren heel erg veel veranderd. Vroeger, als ik nog naar school ging, had je ASO, TSO en BSO, maar dat is ondertussen grondig veranderd. Vertel. Dat klopt, ja. Nu, in mijn tijd was dat er ook nog en ik ben dan ook nog een stuk ouder dan jou. Nu, het is zo dat men dat op een andere manier heeft geformuleerd. We hebben nu een finaliteitsverhaal. Dus we hebben een arbeidsfinaliteit en dat is het vroegere BSO. We hebben een doorstroomfinaliteit. Dat zijn de mensen die vanuit het ASO naar hogere school of universiteiten gingen. En dan is er ook nog de dubbele finaliteit, het TSO dus in feite. Dus die leerlingen kunnen kiezen voor meteen de arbeidsmarkt opgaan, ofwel ook een hogeschool of een universitaire opleiding volgen. Ja, en het traject, de 6 jaren, dat is ook opgesplitst in 3 graden, heb ik me laten vertellen. Ja, we hebben dan de middenschool en dan daarna hebben we de bovenbouw, de latere jaren. Daar wilde men ook een beetje een nieuw systeem uitwerken waarbij men niet meer aan strikte studierichtingen denkt, maar eerder aan domeinen, waardoor leerlingen ook meer gaan samenzitten. Dus in het verleden was iemand die in het BSO zat nooit samen met iemand van het ASO. En dat wil men een beetje doorbreken. Dat is op zich een goede zaak natuurlijk, hè. Als we dan gaan kijken naar het nieuwe plan, wat staat daar eigenlijk in? Ja, het nieuwe plan, dat is vooral natuurlijk een manier om enerzijds een beetje komaf te maken, zoals Carolien al aangaf, met dat verleden. Men wil eigenlijk vooral meer jongeren aan een diploma gaan helpen. Dat is heel belangrijk natuurlijk, dat er zeker in onze provincie meer jongeren ook aan een diploma geraken. En daardoor wil men ook inzetten, zoals Carolien het ook al aangeeft, om jongeren die op een 15, 16 jaar zijn, om die samen te brengen, zodat ze elkaar ook een beetje motiveren, dat ze aansturen van doe dit, riskeer het toch, doe dat. En daarnaast is er ook nog het punt natuurlijk dat scholen ook, er ligt wel een zak geld klaar van 40 miljoen, maar dat ze uiteindelijk ook moeten kijken naar hun gebouwen, naar de duurzaamheid, naar hoe kunnen we dit allemaal recht houden, betaalbaar houden ook. En ja, een van de dingen die je ziet is dat er bijvoorbeeld een gebouw nimmer zal gebruikt worden. Ja, dat levert natuurlijk een hoop besparing op dat vlak. Een scholengroep moet ook rationaliseren en studierichting. We zitten nu met 3 scholen die eigenlijk ongeveer dezelfde richtingen inrichten. Ja, op een bepaald moment is dat ook financieel niet meer haalbaar. Sommige scholen moeten ook grondig gerenoveerd worden. Ja, ergens moet het geld vandaan komen. En ik denk niet dat de Vlaamse regering nog een extra potje wil opentrekken voor de scholen van Sint-Quintinus en Hasselt. Ja, want dat is inderdaad een belangrijk aspect. De Vlaamse overheid heeft €40 miljoen subsidie klaarstaan om allerhande bouwprojecten en renovatieprojecten te gaan doen ook daar. Scholen kunnen natuurlijk niet alleen zelf alle geld ophoesten voor bouwprojecten en ze krijgen dus geld van de Vlaamse overheid. Dat is vaak lang wachten en een school die dan eindelijk de goedkeuring krijgt is altijd heel blij om zo snel mogelijk aan de slag te gaan, want als ze wachten, dan gaat het geld weer naar een volgende in het rijtje en dat wil Hasselt ten alle kosten vermijden op dit moment. Ja, en dat maakt dat het heel erg urgent ook is, hè.
Nu, als we specifiek kijken naar de plannen zelf, wat gaat men juist doen? Voor mij, het meest in het oog springend is dat men eigenlijk een beetje die opdeling gaat maken. Men heeft nu eigenlijk 3 middenscholen. Dan worden er nog 2. Er is een middenschool nog in het huidige Vergaïsse College. Er is straks nog eentje aan de Campus Systeemweg, Kind Jezu. En uiteraard die periferiescholen waar Caroline het al over had, IMAS in Stevoort en VMS en de andere in Zonhoven, die blijven wel het volledige aanbod doen. Maar dan gaat alles eigenlijk wat vanaf het 3e jaar is, verzamelen in het gebouw van Haast. Of toch op de campus van Haast. Ja. Want daar zijn dus bouwplannen. Op dit moment zit Haast op een oppervlakte van 17.000 vierkante meter. Maar aanpalend is nog een heel terrein dat ook eigendom is van de scholengroep intussen. En daar willen ze dan die school bijbouwen. Een terrein dat even groot is. Men zou daar eigenlijk verdubbelen in oppervlakte. Ja, en dan eigenlijk alle 3e graads leerlingen gaan centraliseren. Ja, volledigheid zelf moeten we zeggen dat de kunststudenten, die blijven nog wel op Kind Jezu de volledige cyclus van 6 jaar doen. Musaard, zoals het heet, die blijven dan daar. Dat is het plan. Nu, Caroline, wat wel opmerkelijk is, ja, dit nieuwe plan wordt voorgesteld, maar eigenlijk is dat niet zo nieuw, hè? Eigenlijk wat er gebeurt is dat Sint-Quintinus terugkeert naar het oorspronkelijke plan. Dat was aangepast eind 2024 na protesten van leerkrachten, ouders, leerlingen. Toen had men een aantal wijzigingen aangebracht, maar wat nu opnieuw op tafel ligt, is dus eigenlijk dat oorspronkelijke. Na hun beraad heeft het voltallige directiecomité beslist dat dat toch eigenlijk de beste en de meest rationele oplossing is. Ja, en wat mogen we dan verwachten? Gaan er dan toch weer protesten? Want er zijn destijds heel veel protesten tegen geweest ook, hè? Er zijn heel veel protesten geweest, er zijn stakingen geweest. We hebben beelden op sociale media gezien van leerlingen die op Haast zouden zitten in sardineblikken en dergelijke. Ik ben overtuigd dat het hiermee nog niet gedaan gaat zijn met de protesten. Het ligt ook heel gevoelig, dat merkten wij zelf. Omdat het schrijven dat directies en de raad van bestuur aan ouders, leerlingen, medewerkers woensdagavond verstuurden naar de raad van bestuur om zo snel mogelijk en zo goed mogelijk iedereen te informeren. Dat is heel snel al bij ons op de redactie beland, waaruit ook wel blijkt dat de storm nog niet is gaan liggen. We hebben vandaag ook geprobeerd trouwens om mensen te bereiken. Maar we denken een beetje dat men zich eerst nog wil beraden, informeren. Wat gaan we doen? Gaan we iets doen? Er zullen misschien ook mensen zijn die uiteindelijk toch gaan zich neerleggen bij die situatie. Wat ook is, misschien zoals Dirk al zei, dat mensen zich erbij neergelegd hebben. Want leerlingen die in deze situatie gaan terechtkomen, dat is over 6 jaar. Het is een plan voor 2030. Ja, de ouders en zelfs een aantal van de leerkrachten die er nu zijn, die gaan niet meer betrokken partij zijn. Misschien dat die een beetje denken van we gaan de strijdbijl begraven. Ja, en ik denk ook wel bij de leerkrachten en zo, ergens groeit het besef wel dat die 40 miljoen euro, die ligt daar. Als men nu niet iets concreet gaat doen, ja, dan kan die wel eens verhuizen naar andere scholen buiten Hasselt en dan hebben ze een veel groter probleem. Ja, dat zou dramatisch zijn natuurlijk. Ja, en in die zin denk ik ook dat men, we zijn uiteindelijk al een aantal jaren na dat men gestart is met deze onderhandelingen. Ik weet niet of er iedereen nog even gemotiveerd is om te protesteren, maar ik ben er ook van overtuigd dat een bepaalde groep dat nog altijd gaat doen. Nu, ik denk dat het ook heel erg moeilijk is, tout court, om iedereen dezelfde pagina te krijgen. Dat is niet zo evident natuurlijk, hè? Ja, dat is ook wat de directies een beetje aankaarten van we willen wel iedereen inspraak geven, we willen participatie, maar elke stem dezelfde lijn krijgen, dat verwachten ze nooit. De hervormingen binnen de scholengroep van Sint-Quintinus, dat heeft inderdaad heel wat voeten al in de aarde gehad. En eigenlijk zelfs in die mate dat Vlaams minister van Onderwijs Zoual Demir is moeten tussenkomen. Caroline, vertel eens even. Ja, het is dus zo dat er inderdaad heel wat protesten waren, vooral over de participatie. Heel wat leerkrachten, ouders, scholenraden vonden dat ze veel te weinig geconsulteerd waren. Sommigen zeiden zelfs helemaal niet. Het schoolbestuur heeft dat tegengesproken. Er zou al van 2018 gecommuniceerd zijn met alle partijen. Maar dan waren ze daar niet mee akkoord en zijn ze naar de commissie voor zorgvuldig bestuur gestapt. En niet onbelangrijk, die commissie, dat is een onafhankelijk orgaan ook, hè? Ja, die is door de Vlaamse overheid ingesteld, maar ze is onafhankelijk. En die beraadt zich over het participatiedecreet. Daarin staat dus wat nodig is.
En scholen moeten zich daaraan houden met bepaalde regels en moeten op deze manier hun plannen voorleggen aan alle betrokken partijen. Die commissie heeft zich ook over het dossier van Sint-Quintinus gebogen en heeft dan geoordeeld dat de participatie volledig volgens het decreet verlopen is en zelfs nog meer dan nodig. Ja, dus ze zeiden eigenlijk dat ze wel degelijk goed hun huiswerk hadden gemaakt, maar dan op een gegeven moment komt dan toch Zoeldemir in het spel. Ja, ik vond het wel mooi dat je zei, Zoeldemir is moeten tussenkomen, want dat betwisten ook nogal wat mensen. Ze zou er beter van afgebleven zijn. Onder meer Bruno van Opbergen heeft dat gedaan, de topper van het katholiek onderwijs, het vrij onderwijs, die zei van de minister heeft daar niks te zoeken. Het is wel zo dat de partijen tegen de beslissing van de commissie in beroep zijn gegaan bij Zoeldemir. Ja. Dat was wettelijk wel mogelijk, maar inderdaad. De vraag is, nu nog, is het de bevoegdheid van de minister, ja of nee? Dat is voor sommigen een heikel punt, denk ik, die daar niet zo blij over zijn. Hè. De participatie is de bevoegdheid van de minister, maar ze heeft zich ook inhoudelijk gemengd en zich laten ontvallen dat grote fusies van scholen niet altijd de beste oplossing zijn. En daar vond de topman van het katholiek onderwijs dat ze haar boekje te buiten is gegaan. De minister mag zich uitspreken over decretale plannen, maar inhoudelijk moet ze een stap achteruit zetten, vindt Van Opbergen. Ja, hoe dan ook zorgde de uitspraak van Demir ervoor dat ze terug naar de tekentafel moesten. Hè? Ja, ze zijn eigenlijk 3 stappen achteruit gezet. En dan zijn ze nog een stap verder gegaan om het oude plan terug te vinden, denk ik. En dan zijn ze eigenlijk met dat oude plan terug naar boven gekomen. Ook al omdat ze vinden van dat is goed doorgesproken. Dit is het minst kwade plan. Is de idee, denk ik, ook wel van het schoolbestuur. En het is een plan waarvan dat ze overtuigd zijn dat het gedragen zal worden door de grote meerderheid van de mensen. In C hadden ze ook gewoon na de beslissing van de minister een weekje de consultatie van iedereen kunnen doen en dan opnieuw met plannen op tafel komen. Maar het voltallige directiecomité heeft zich ermee gemoeid. Die hebben hun agenda blijkbaar vrijgemaakt en zijn wekenlang met iedereen gaan spreken en hebben dan ook het unanieme besluit, en dat kan toch al tellen met een directie van zoveel scholen, zijn met dat plan naar de Raad van Bestuur gestapt. Ze hebben eigenlijk, denk ik, een beetje gedaan wat de Commissie voor Zorgvuldig Bestuur gezegd heeft, dat ze meer gedaan. Maar ja, we zullen zien wat daarop de reactie is, uiteraard. Ja, als dat gaat volstaan. Hè. Nu, een van de belangrijke factoren, we hebben het daarnet natuurlijk ook al over gehad, is natuurlijk, men heeft niet zo heel veel tijd om nog, zoals ze dat bij ons zeggen, te chipoteren. Men moet vrij snel een beslissing gaan maken, want er is een zeer grote zak geld die daar ook wel aan vast. Ja, enerzijds is er die zak geld. Anderzijds hebben wij toch ook al gedacht dat die 2030 stilaan nimmer haalbaar zal zijn. Wij denken dat er minstens nog 1-2 jaar extra zal nodig zijn om alles rond te krijgen. Als je nieuwbouw moet zetten, in het onderwijs is dat traditioneel al iets wat redelijk lang duurt. Als men het op die tijd, dan spreken we toch nog over een jaar of 6, dat zou al heel snel zijn, als men dat klaar krijgt. Hè. Ja. Men gaat nu ook vanaf volgende week op alle schoolraden dit plan voorstellen. Dus dat is ook een teken dat er toch wel een beetje timing wordt gemaakt. Zij krijgen, de schoolraden, de kans aan om advies te geven, om te zeggen van wat zij van de plannen vinden. En tegen 30 maart wil de Raad van Bestuur dan een definitieve beslissing nemen. De knoop echt doorhakken. Ja, en dat zou dan toch nog helpen om de zak van 40 miljoen euro alsnog binnen te halen. Hè? En het geld, en ook natuurlijk, stel dat men dan tot een akkoord komt, dan kunnen meteen ook een aantal plannen geactiveerd worden, hè, die nu op tafel al liggen, denk ik. Want het gaat verder dan alleen de bouwplannen. De campus Hast, we zien daar 's morgens en 's avonds behoorlijk wat verkeersproblemen bijvoorbeeld ook. Ja, daar willen ze een volledige mobiliteitsstudie voor laten opmaken. En dat gaat dan niet alleen over het Vlaams gewest en de stad, maar bijvoorbeeld ook de lijn, de NMBS, alles grenst daaraan. Hetzelfde voor de groene omgeving. Men wil daar geen bouw zetten met enkel wat bakstenen. Ze willen daar een soort van parkje of een wandelwegje, waar ook bijvoorbeeld de buurt of mensen die eens gewoon er passeren mogen binnenlopen. Maar dat moet allemaal nog uitgetekend worden. Er moet ook nog een ontwerper gezocht worden voor de school. Dus we
we zijn nog niet aan het bouwen. Hè. Ja, er ligt nog heel veel werk. Nu, dat waren ook wel wat bezorgdheden die een aantal jaren terug naar boven kwamen. Ik denk door de partij Groen, dat men onder andere een mobiliteitsstudie moest gaan doen om dat te gaan bekijken, hoe men daar de mobiliteit zou regelen rond de campus Hast. Hè. Ik denk dat iedereen het daar wel over eens is dat dat moet gebeuren. Ik herinner mij in de vorige fase ook dat, want daar hebben we het nog niet over gehad, dat ook de buren betrokken waren in het overleg. De buren van Hast vooral eigenlijk, die toch wel met een beetje angst in de ogen, om het zo te zeggen, de oppervlakte van de school zien verdubbelen, maar ook de oppervlakte van leerlingen die daar gaat terechtkomen. Want dat wordt een echt grote campus. Hè. En, ja, want dat zijn ook dingen waar men rekening mee moet houden. Dat hebben we zelf gezien, hoeveel leerlingen met de auto komen naar Hast. Ja, en dat gaat er de komende jaren niet beter op worden. Ja. Dus al dat soort dingen moet ook in rekening gebracht worden. Plus daar komen nog meer werken in die buurt, in de stationsomgeving en zo. Dus dat is ook allemaal vlak in de buurt. En daar zou ook nog eens een park aangelegd worden op de treinen van de lijn. Ik bedoel, dat moet allemaal samen ooit één mooi geheel zijn, maar Maar ik vind jou toch wel een optimist. Als we het hebben over de stationsomgeving, ik hoop het nog ooit mee te maken. Nu, hoe dan ook, ik moest met mijn vorig werk vaak langs de Hast komen en zeker op weekdagen rond 8:30 was het daar zeer, zeer druk. Hè? Ja. En ook 's avonds, als lessen gedaan zijn, is dat ook en daar gaat nu door die toch wel smallere straten dubbel zoveel volk weg moeten. Dus men moet daar toch goed over nadenken. En men moet, denk ik, toch ook wel echt inzetten op het openbaar vervoer in die school. Want het ligt er uiteindelijk bijna naast. Hè. Ja, klopt. Het zal alleen de leerlingen overtuigen zijn. Caroline en Dirk, we hebben het natuurlijk al over die nieuwe plannen en het feit dat het aantal studenten op Hast zal toenemen. Ondertussen weten we dat daar een heel groot domein langs ligt, ongeveer dezelfde oppervlakte dat men een aantal jaren heeft aangekocht, Dirk. Ja, men heeft het hele binnengebied eigenlijk bijna. Als mensen zich een beetje kunnen situeren ter plekke. Je hebt de grote ring die er passeert met de brug over de sporenbundel van het station. Daar heb je de grote Volvo-garage. Eigenlijk is bijna alles wat er achterin ligt, behalve dan de huizerij langs de Kuringersteenweg, is eigenlijk van Hast. Want alles wat je dan ziet, is eigendom van Hast. Er staan ook nog natuurlijk vandaag nog heel veel bedrijfsgebouwen, hangars, die moeten afgebroken worden. En dat is ook nog een titanenwerk natuurlijk. En dan moet je pas beginnen, dan kan je pas beginnen aan een nieuwbouw. Ja, en dat essentieel is, dat lijkt me duidelijk, aangezien men de hele bovenbouw, zoals we dat dan noemen, al die studenten moeten daar terecht kunnen op termijn. Dat haalde de directie ook aan in hun schrijven aan de ouders en de medewerkers, dat het de bedoeling is dat de leerlingen evenveel ruimte hebben als nu. Dus niet dat bijna dubbel zoveel leerlingen opeens in dezelfde ruimte gaan bijeenduwen in hokjes. Dus het is echt een engagement dat ze aangaan, dat er levensruimte voor de studenten. Ja, men gaat eigenlijk dat beeld van de sardineblikjes in dat ludieke TikTok-filmpje van een aantal jaar geleden op die manier tegen. Hè. Ik vrees toch dat we het binnenkort nog een paar keer gaan zien opduiken, maar dat wil men toch zeker voorkomen. Een ander gevolg van de plannen is dat het Verrijzencollege aan de Maastrichtersteenweg dat afgebouwd gaat worden. Zo wordt dat benoemd. Ik lees dat gaat weggaan, of ben ik daar te radicaal in? Nee, dat klopt. Dus het Verrijzencollege heeft op dit moment 2 vestigingen. We hebben het gebouw aan de Guffenslaan, het chique gebouw dat daar al decennia lang het stadsbeeld bepaalt. En daarnaast zitten ze dan ook aan de Maastrichtersteenweg. Dat gebouw lijkt volledig gerenoveerd, maar dat blijkt alleen de schil te zijn en binnen is daar nog heel wat werk. En het heeft geen zin om dan 2 scholen te behouden. Het is ook zo dat dit gebouw niet eigendom is van de scholengroep, maar van de congregatie. Dat zal aan hen zijn om te zien wat er dan daarna mee kan gebeuren. Het is wel een goede ligging in Hartje Hasselt. Ja, absoluut. En het klopt dat het gebouw niet veranderd is, want ik ben afgelopen zomer voor een klasreunie nog daar geweest. En het was tot de banken en de geur en de gordijnen nog identiek hetzelfde als ondertussen, denk ik, 15 jaar geleden. Dus kijk. Smakelijk. Nu, Caroline en Dirk, jullie hebben natuurlijk ook de scholengroep om een reactie gevraagd. Wat is eigenlijk hun reactie op heel deze commotie? Eigenlijk wilden ze aanvankelijk niet reageren, omdat ze alles in alle sereniteit willen afhandelen. Er is al zoveel onvrede geweest en ze willen nu gewoon ook een beetje iedereen de kans geven om tot rust te komen. Ze hebben dan toch een korte reactie gegeven waarop ze zeggen dat het voltallige directiecomité dit uitgewerkt heeft en dat ze hopen dat ze samen op weg kunnen gaan en dat ze er samen ook uit kunnen komen.
Dat is wat men echt hoopt natuurlijk. Hè. Dat hoopte men eigenlijk ook bij de vorige voorstellen altijd. Hè. Men ging er altijd vanuit van, dit zal wel oké zijn, dit zal wel gedragen worden. Maar elke keer werd dat dan toch door een groep gecounterd. En ja, we hebben, Caroline haalde het daar straks al aan, we hebben stakingen en betogingen meegemaakt in een schoolgroep waarvan je het absoluut niet zou verwachten. Ik bedoel, je hebt er zelf gezeten, wij ook. Dus ja, ik bedoel, dat is niet de school waarvan ik meteen zou verwachten dat de leerkrachten op straat, dat was het nu niet, maar in de school dan gingen protesteren en gingen alleen met spandoeken en toestanden. Ja, dan denk je van, wat gebeurt er? En ja, ik ben een beetje benieuwd om de reactie te horen. En ook benieuwd of de voorzichtigheid die in de schoolbesturen en in de schoolraad aan de dag gelegd wordt, of die tot overal doorgedrongen is. Dat zou belangrijk zijn. Ik begrijp hun reactie ook wel. Hè. Zoals Dirk al zei, we zijn allemaal oud-leerlingen. Ik heb op Kindsijd Jezu gezeten. Toen ik de eerste plannen hoorde, was dat ook even van, nee, niet mijn Kindsijd Jezu, daar moeten we van afblijven. Maar ja, als we dan een beetje verder gaan nadenken, we moeten ook rationeel wezen. En ja, het onderwijs is niet het onderwijs van 100 jaar geleden. We moeten mee evolueren. Maar ik begrijp de gevoeligheden. Het gaat ook over diep menselijke onderwerpen. Hè, en dat zal altijd wel mensen op de maag liggen. Maar het ligt ook de bestuurders op de maag. Hè. Het is niet zo dat die hier vlekkeloos overheen gaan. Ik hoorde uit bepaalde kringen dat er ook niet van geslapen wordt. Langs twee kanten zal dat wel het geval zijn. We begrepen daarom ook dat ze eigenlijk geen reactie aan ons wilden geven om niemand te provoceren. Dat hebben we ook al ervaren bij de vorige episodes in dit verhaal, dat mensen eigenlijk zich eerst beraden, proberen zich goed te informeren en dan een standpunt innemen. Ja, wat dan ook, dat moeten we ook wel eerlijk durven zeggen, wat ook niet altijd door iedereen gedeeld werd. Want er was dan een groep leerkrachten die eigenlijk tegen was, maar er was ook een groep leerkrachten die zei van, laat dit gebeuren, want we moeten verder, we moeten voort. En die teneur, ik wil zien nu welke richting we gaan inslaan in de volgende dagen en weken, want ik zeg nog eens, dat geld hangt daar als een, voor iedereen zijn neus en men moet voort. Men kan niet blijven ter plaatse trappen. Ja, het is een beetje als een groot en log schip dat men probeert te keren. Misschien moeten we het plan ook wel een kans geven. Het is zeker niet zo dat de scholengroep, als het uitdraait op een mislukking, dat die alle leerlingen zomaar laat op straat zetten. Het is een scholengroep met een grote reputatie en die gaan ze zeker willen behouden. Dus er kan altijd nog bijgestuurd worden, maar ik denk dat de trein stilaan wel een klein beetje moet vertrekken. Ja, en het beeld van sardineblikje, dat moet je toch ook een beetje relativeren, denk ik dan. Nu, je komt met heel veel volk opeens zitten terecht. Ik ben daar heel erg mee akkoord. Maar als wij allemaal als 12-jarigen zijn binnengewandeld in of Kindsijd Jezu, of het toen nog Sint-Josefs College, dan kwam je ook terecht in een onwaarschijnlijk groot gebouw waarvan je dacht van oei, hoe ga ik hier ooit nog uit geraken? En dat is ook ons allemaal gelukt. Het klinkt herkenbaar. Alles. Dirk en Caroline, hartelijk dank voor jullie uitleg en jullie gaan dat natuurlijk voor ons blijven opvolgen. Ik onthoud vooral dat de scholengroep hoopt dat met dit plan tegemoet te komen aan een aantal van de bezorgdheden en dat het daarmee vooral ook voort kan maken zodat de financiering van zo'n 40 miljoen euro voor verschillende bouw- en renovatiewerken niet in het gedrang zal komen. Wil je thuis op de hoogte blijven van dit en ander nieuws? Wel, dan kan dat via de HBVL-app. Dit was Extra, de wekelijkse podcast van het Belang van Limburg. Bedankt voor het luisteren. De credits van deze podcast vind je op hbvl.be of in de HBVL Nieuws-app.